Het verschil tussen de deelnemers is duidelijk te zien. Die ene is volle vlugger als de oor met het skillen van de beeldstar. Het gaat vooral om de gezelligheid, maar er binnen wel spelregels. Nou, de spelregels binnen dat mensen gewoon zo vol mogelijk je rappel skielen. De pitten moet erin blijven, de skiel moet eraf. En je hebt 68 seconden. Je houdt een hele minuut op 2 seconden, nou, mooi skielen. Waarom 268 seconden? Nou, we zijn in 2008 begonnen. En toen hebben we uitgezocht wanneer er voor het eerst die rappels gebouwd worden binnen op het beeld. En dat ben die 268 hier. Favorieten binnen de rek. Nou, hoe vallen heb je de flink hier? 3 kilo, rond de 3 kilo. Haast 3 kilo, ja. Jij bent de dochter, hè? Jij doet eigenlijk nog beter. Ja, dat zeggen ze, hè. Ik weet het niet, maar dat zeggen ze dus, ja. En wat is je geheim? Maar heb geen geheim. Ik skillen gewoon oneindig en blik op oneindig en skillen. 3, 2, 1, start! Er wordt zo fanatiek skield door gewoon deelnemers dat er zuiver striederage in het dorp ontstaat door het jaarlijkse kampioenschap Riappelskillen. We hebben over het eerst in de finale een jurylid. En die moet eigenlijk beoordelen dat de mensen die in de finale komen goed skielen, dat de skielen erop binnen. En dan kunnen we dan onderhand de van de prijzen bepalen. Je kon het altijd zonder jury, ja, maar nou maakt er toch niet bij. Nou, de ben gewoon die worden wat voeler en dan denk je van je moet eigenlijk al wat goed skielen, no? Hoe is het gaan? Best, hè? Ja, ik ben de eerste totaal ook, dus net. Ik Ja. vond het wel koud. Koude ham, ja. En de skillen die brachten ze net voor, dus ik maar ziek om meer appels. Dus, maar ik vond het koud, ik vond het zinvol, ja. En wat hier neemt nou? Wat hier? 24 en ik hier 22 nog wat. Dus mij maar wel. Ja. Ik steek nou eerst bovenaan, ja.